Welke studenten van HAVO 5 en VWO 6, welkom bij de bespreking van dit examen uit 2023. En als je het achteraf wilt opzoeken, de vragen en het correctiemodel, dan is het handig dat je ook weet dat het gaat om tijdvak 2. Dat is dan heel erg handig. Introducción y pregunta, y esse aqui te concerne pergunta 15. Introducción. Fruitier, de schrijver van jullie reader, basiskatern HAVO-VWO, staatsrichting Nederlandse Antillen. Fruitier stelt dat politici zeer gevoelig zijn voor de media. Con otra palabra, en media terze influencia ribe politica pa medio di non trabalho. Door middel van hun werk oefenen journalisten de media invloed uit op de politiek, ook in Curaçao. Pregunta 15. Geef aan, met uitleg, door welke twee functies van de media politici gevoelig zijn. In je reader op bladzijde 39 kun je heel veel van die functies van de media terugvinden en die moet je dus ook gewoon weten. Más, geef aan, met uitleg, door welke twee functies van de media politici gevoelig zijn. Gevoelig zijn betekent, ze kunnen daardoor worden beïnvloed. Contesta. Part 1. De controlefunctie van de media en de onderzoeksfunctie van de media zouden de media zo moeten beïnvloeden dat ze geen ondemocratische beslissingen of machtsmisbruik zullen / kunnen verrichten. Esta quita part 1 para contestar. Y ahora aquí part 2. De media, de krant, de radio, social media, zullen het namelijk bekendmaken door het uit te zenden of erover te schrijven. Al fin y al cabo, el medio de comunicación lo hace conocer door die transmitir esse aqui of scribi to cantidice. De media zullen het namelijk bekendmaken door het uit te zenden of erover te schrijven. Met de spera e vir aqui te klaar, ajo e te kirato.